Weet Nee, neemder. Van nou wat je naam? Neemder. je? Wai. Wait. Ah, wai, jullie. Staan dingen. Ah? Wat lijkt het? Nee, ik is eigenlijk niet. Nee. Ik is eigenlijk. Oh jee. Kijk hier, ons zijn weer terug met een nieuwe episode. Dat is onze Christmas edition. Oh jee. Nieuwe Epson zout. Zo, ja. En dan kan je zien, ons in die Christmas spirit. Oh jee. De Christmas spirit, daar. We kies maar, ons zijn weer wees. Oh jee. Ons gaan vandaag proberen om lekker chilled. Ons gaan niks extra zien. Ons moet chilled wees. Die kies niet. Ja. Maar ja. So ja. Kijk hier, net om weer veel te remind, ons het andere pages waar je voor ons kan volgen, zoals de TikTok page, is het No Expectation 7160. Of je kan Money Shoes zien, je kan die ook gebruiken om ons handle te krijgen. Ons zal het ook in de description zetten. En ook op Instagram, daar zo kan je ook No Expectation 7160, alles klein letters. Kan je inzetten en dan zullen we onze Instagram pages krijgen. Onze TikTok is een beetje funniger als onze Instagram. Ik denk, het is maar hoe algemeen. Dank maar is verstaanbaar. Maar onze love support, ons is dankbaar voor die support. Altijd, yes. On our way to 100 Subs op YouTube. Alsjeblieft mensen. Ons is like, ook. comment, share. Meeste van jullie krijgen ons in die pad. En dan share voor ons. Ja, jullie zullen vandaag iemand erin krijgen. Kijk, was op pad. Die was na te geweest, man. Toen schreef iemand uit de kaart. Ja, jullie grap gaten. En dat is wat iemand wat zij niet verwacht. Zal zo zien niet. Zo, ons geniet die support. Ons waardeer het. Maar, ons het gedacht, dat is nou een speciale tijd waar ons in is. Die feesttijd, ons bouwen naar Christmas toe. Wat ook een speciale tijd in ons leven is. Zo ja, nou denk ik, die episode zal een speciale episode zijn. Ja, zoals op, jullie gaan die episode genieten, zoals het gaan genieten. Ik denk, het is iets anders. Ik denk, dit is iets wat ons een hele tijdje nou al beplannen. Zo, ja, ons op, jullie genieten het. Samen met ons. Jullie vieren Christmas edition samen met ons. Kijk hier. Dat is nou een special edition, Christmas edition. Nee. En wat het voor ons nog speciaal maakt, is dat ons eerste twee gasten bij hierdie episode het. Ons eerste twee. Ons eerste twee. En kijk hier, ik moet zeggen, hierdie is al karakters wat al klaar op ons channel is. Je hebt niet nog hier gezicht bij die karakters zitten. En vandaan gaan je naar gezichten bij die karakters kan voegen. En ons het gesukkel om die mensen. Ooit gesukkel met hulle. Kijk je, so, ik denk als ons die gasten recht kon gekregen, zou het makkelijk wees. Die anders. Als ons andere gasten. Nee, recht. Kijk, die was gekners van tanden om bij die twee te krijgen. Maar ik denk het gaat een goede een wees. Ik denk alles zal gemakkelijk wees. Ja, ons is net excited, man. Ons excited om te zien hoe hulle gaat wees. Hulle ken ons nou al voor ons. Maar altijd same oud. Yes. So, ja. En hulle wonder seker nog wie is die twee mensen. Maar die twee mensen is baie na aan ons twee saagte. En er is niemand anders as Baby Saak to do. Ons het dus hier zitten twee gasten hier so vir ons. Maar hulle gaan gewoon self net hulle self voorstel. Contestant number 1. Ik kijk voor jou. Good evening, ladies and gentlemen. It's the one, the only. The one, the only. Wat wil je zeggen? Zij moet niet zeggen wat je naam is. Praat kom goed. Mijn naam is Jody. En ik is contestant number 1. Ik is die partner. Ja, ons gaan nou bij uitkomen. Nant? Of wat wil ik zeggen? Hallo. Ik is Elzain en ik is die onze partner. Die partner, contestant number 2. Hoe hulle gesien het.
was toe hulle nie hulle sjaal was nie. Awe. Hulle kan nie met dou nie, toe hulle nie hulle sjaal was nie. Kom, ons gaan nou daarop gaan. Condition number 1 is die een wat vir my amper 'n pak het gekry, 'n 3-man pak het gekry in Shoprite. En condition number 2 is die een wat sy bygewees het, sou hy 3-man 'n pak gekry het. Maar ek wil net vra, hoe voel julle nou al? Oor die festive tyd? Wat is feestig? As 'n mens weet. O ja, sy week moes nog. Ik heb nou eens op vakantie gegaan, zo. So jouw feeste begin nou is. Ja, zoiets. Dat kan maar zo zeggen. Of zou maar van maandag af zien. Maar hoe lang is het nog voor Christmas? 2 weken. Nee, 2 volgende week en 'n week aan. Christmas is op 'n donderdag. So as jy nog baie tyd vir julle, jy moet nou eintlik by ons twee byval nou. Wat nou? Ons moet al lankal op fees gaan. Julle het mos nog niks fees toe gehad. Julle moet nog eens in die zone kom nou. Echt, we gaan eens voor Christmas. En wat sien julle uit na seker goed vir die Christmas tyd? Definitief na rus en na die gamen. Dat is richtig. Rus en Hij is gamen. nou een ding. Rus en gamen. Ek verstaan nie. Christmas kosie nie. Regtig waar. Ek is ek kan niet met pad gaan nie man. Ek sien dit vir die wat noedelslaai. Die noedelslaai is die Aan mekaar. kykie, hy is die Christmas dis hy. Maar kijk, Die myn dis. Noedelslaai. Kyk jy, vir my is dit Christmas, eet jy al die goed wat jy nie regtig deur die jaar eet nie. Die toe skaars noedelslaai by ons. Sy kry nie sommer net daai nie. Nou regtig. Die curry, die specifiek. Ja, Specifiek. as dit curry. Als curry noodles. En wat is hy pudding wat jou ma maak? As aan tomaat. Ek ken curry noedel. Als curry noodle. Nou, maar wat pan jy? Wat jy nou praat van die wat Ik moest noedelslaai. net niet, ja. Die bestaan niet alleen, we gaan een tomatensaus in. Nou wat jy gedink? As curry noedel iets anders is. Nee, as tomaat. daar is curry ook in. Anyway, daai ding sien ek uit voor regtig waar. Nou Nou dit hom. Ja. Ik dit eet ook. dit. Wat is hy pudding wat jou ma trifle? Ek sien uit na daai. No. Ek sien uit na daai. Hij is maar Net so paar Hy is minute maar na weer, toe met toilet toe. Daai Ek like sien uit na hy sien hy wat die penny op die toilet van sy video's het gemaak. Ik eet die Draai trifle. vir my vir al die biscuits. Ik eet die trifle. Te natte Hoe hou. goed? Te nat. Ik hou niet daarvan. Ek kan soor sy like Ek hou nie van een van julle wat hier sit nie. Sy Maar like dat is what? niet ons probleem. Maar trifle is aan Christmas. Is nog als ja, maar As jy Christmas sonder trifle nie. ek is hier. Nee. Nee. Ek sien uit na die wat se teer cremora. Ajo, hy yskas dit. Jare. Ah. Definitief ons wag nog ons kos op binne. Ja. Ons lasagne. So dis ook ons nou kos. Honger wat so maak. Die opbou na Christmas toe. As daar soos sekere tradisies wat jy gewoonlik volg. As ek kom by die Christmas tyd. Nee, vir my ek dink is maar net die familie skiet saam. Ja, en jy eet mos nou maar nou gewone kosse. As jy mos maar nou altyd. Als die samenkomt, zit het lekker man. En nou het jy Die tradisie ons begin altyd alleen. Okay, soos we gaan na kook of parade. Daar is, Daai wat ek wou gevra het. Julle praat van rus. Ek dink nie by Christmas is daar regtig rus. Ja, dat is Veral ook vir Christmas. mense Dat nie. is ook Christmas waar ze beginnen prep. Ah. En nou, Sit julle regop tot 12 uur. daar is Oostenrijk. Daai is ooster. Ons kan niet gaan slapen. Ons En dan- laat vir 2 uur, 1 o'clock. En dan as jy 12 uur kom en dan. Als Amma komt, As jy maar net die Oh, maar en nee, maak nee, geskenk. nee, nee, nee. Ons slaap al 10 uur al. Nee, Dan is dit As ons jy nie excited vir 'n skenkie en so nie. ons het nie regtig ons gaan geskenke eerst nie. cake doen. Maar ons gaat altijd eerst de cake doen. En als het van de cake afkomt, dan gee ons een skinker. ons is dus geien man, ons kan niet wachten. Nee, ek kan nie daar wag. Dan is dit My nou pa maak dit nooit. Maar as slaap 11:30, wat slaap hy man? Ek nou, wat is hy dit? kan op die bank dan Ik heb slaap. wel beleid. Ja, weet jy. Dan is dit toe ek klein was nee. Ons het altyd ook eers aan het ons cake toe gegaan tot 12 uur toe. Die man verstaan nie hoe val die mense se boekies in die cake meneer. Meneer, dit is bid. Ja, Meneer, dit is bid Ja, se So woord wat al die boekies. van jy Ja, sit kan in jy bid nou.
afval hy boekie toe handig. Dan wil ik, of al die boekjes meneer. Maar ons is ook altijd zo te 12 uur. As kan net ons gaan slaap in die kerk. Ik was graag want ik was elke keer zo in. Dan als ons kerk toe gaan, dan daar was nog op laagschool. Dan gaan slaap ons maken we een plekje recht op in mat en dan slaap maar toen was nog begonnen tiener zijn. Dus ik was nog kan niet slapen. Ik was nog wakker zodat ik Opzet, ja. zo na 1 klok is gaan slapen. Maar die kerk begon zo hier bij jou. Dan gaan we dus nou Christmas. Maar gewoonlijk is die diensten niet lang. Christmas dat je moest. Bij ons was het wat dikker dan. Daar bij ons. Ik denk dat het nou een beetje korter gemaakt. Ik denk dat je nou tot 12 uur te doen. Maar, of het gaat zeker tot 12 uur te doen, maar ik denk dat het een beetje korter nog. Van die mensen die daar niet slaap geraakt. Als er tradities wat jullie met jullie families of jullie gezinnen wil beginnen. Wat jullie misschien niet nou doen, nie, maar wat jullie één dag wil doen. Ik denk eerst aan een gezin, hè. Nee, Zij kan niet zo zijn. Kan niet gewoon schoen zijn, jong. Nee, eigenlijk niet. Nee. Als er Hoe dan nog eens tradities. een ferie, man? Ik dan nog eens een Voor ferie. mij, wat voor mij wauw is nee. Als mensen, als ik omdat ik goed geraakt heb met een Christmas traditie. Als mensen wat glad die belangstellen in Christmas. Christmas dan praai hulle, voor hulle zit die een dagje. Als er een gewone dag. En dan komt het bij die huis van die mensen en ja, zit soos, waar is die spies? Lekker gezien, nee man. Het voelt normaal, zoals een gewone dag. Dat zou ik nooit normaal voelen bij mij. En Ik is dat een kan liefde niet. tafeldecoratie. Richtig waar. Dat is het dag wat zij all out spelen. Is happy. En waardeer elkaar. Maar zo ik denk bij ons gaan hij traditie definitief. Willen 5 kinders. Nooit Nee. één. Die ons hier wel? Twee. Zo was dat niet bij. span. Was ik twee. Niet twice. Zoek ons toe. Twice is nice. En jullie? 7. Ik wil mijn kinders als een span kan afblijven bij die oma en opa. Hij strook hij. Super bij de Normaal is dagen. al een paar hoe dom fight. Sorry. Ah, nee, alles al jong blij. Ik heb De reden hoe ik zoek om kinders wil hê, is omdat ik wil hê, mijn kinders moeten hulle geniet als hulle groot word. Al klomp siblings in die huis, als die mekaar Die mekaar, zij ja. geniet jongen, dat is ook een beetje Hij is blij omgekrapt. Nou, hoeveel jaren lijkt elkaar in is? zo nabij als mogelijk. Dus hij is ook rustig bij die. Rustig. Dat is een traditie wat jullie nou doen, wat jullie wil aanhouden. Nee, die samenkomst. Gewone, ja. Die feesten Die samen eet. Ze moet voelen als... En samenkomst voorbereiden. Lekker. Weet je wat mis ik? Mijn broer op school. Als hij school gesloten is, hij is zomaar klaar. Hij gevoel, hij gevoel. Wat je op je borst zo brandt. Hij is een stikje gevoel. Hij krijgt gevoel. Ja. Ik voel hem niet daar Maar niet. Christmas tik, ja, wat ze mij gezegd zijn. Ga niet nou je tikjes daar. Dus ze kunnen. Ik en jij van moeder. Ik en jij van moeder. Ik zeg hem, ja, dat is een goed pro. Wanneer hij tikjes is een dier. Als we koeken voor Christmas. Ik ga naar ook met tikjes. Ik zeg Zie je, ik heb feesten wonen. Ik ga eens maar weken met tikjes. Dat is ook mijn brandende gevoel. Weet je, dat die adult niet. Maar Auwe. dat zak ik... heb jij ook die bakken uitgelicht? Maar hier gewoon teensmelk en goede. Mijn broer. Auwe. Ik doe het nou nog. Zeg maar wat maak nou pudding of iets Jo. wat caramel in het. Dan zet ik altijd voor mij die potje weg. Jo. Ik stiek het weg. Wat een potje, als je dan klaar bent. Kijk eens in zijn wat jouw vinger snijdt. Een caramel potje. Ik maak nooit een caramel potje leer. Nou, helemaal potje. Nou, hoe gaat die maken bij jouw kinders? Wie dat ik caramel gekookt? Dat is het, Maar kijk hier. Oors gaat nou gauw een pick-up. Was ik aan mijn poster in Peekaboo. We een posten eerst te spelen. Okay, so die imposter gamers, ons is nou perfect, net 4 mensen nou, né? So imposter gamers, het gaan amper soos 'n word game wees. So almal van ons gaan 'n woord kry. 3 van ons gaan dieselfde woord hê en 1 persoon gaan 'n heel ander woord hê. Daai gaan die imposter wees. Ons almal gaan 'n woord sê wat associate met daardie woord wat ons getrek het. En dan gaan ons daarvan af kyk wie die imposter is. So ons moet eintlik basically kyk wie se woorde matchie saam met ons woorde nie. Ons sal besluit wanneer ons gereed is om te vote
En zal dus vote wie die imposter is. En dan die imposter, als je de rechter imposter gekrijgt, gaan dan een punishment doen. Als niemand van ons die imposter gekrijgt heeft, of rechter gewoten heeft, dan gaan ons allemaal, Met die imposter. behalve imposter, gaan dan die punishment doen. Als één van ons imposter gekrijgt en de andere twee heeft niet, dan gaan die twee punishment doen. En die imposter ook, ne? Ik ga zo bij die punishment. Heb je gezien dat? Spicy. Ja, wat is stout. Mijn maas het tapo weer gebracht. Moet voor je camera gaan wijzen. die imposter. Dus ik wijs voor je camera nu. Ik zou zomaar. Ah, die Ali. Wat? Ik is zo. Dat is mijn uitkijk. Zo niet langer kan. Oké, maar weer beginnen. Oké. Groen. Wortels. Jo. Hoeveel redelijke mensen die? Suspicious. Suspect. En ik gewoon zien. Bombastic. Side-eye. Criminal offense. Wat? Nee, ik ben boot. Ik ben klaar boot. Blauw. Wat? Groot. Mijn broer. Ik zie hem Ik kan niet van mij bestrijden. Schade weer. Nee, ik kan zeggen, andere loop. Ik zie ik er weer. Hard. Wat nou? 4. Wai. Voel. Maar ik kan wie zijn posten. Als wie zijn ze in posten? Wie zijn wie dus? Ja. Wie zijn wie dus? Ik is zeker, maar ons kan bout. Begrijp net zijn. Ja, zijn er zijn posten. Ja, zijn is in posten. Ja, zijn is in posten. Als het zijn. 3. Nou die wat zegt, dus ik niet moe. Nou die wat sih, nou kan die. Als zijn man. Waduh, alat ik wat dop. Ijs koffie. Joh, dat is lekker niet. Kijk eens, maar het is geen man. Dat is moest je babbel baten. Oei, ik is aan de bang. Impossible. Muni siya si Betty. They know say dat is Ay, beter. vrouw, trekjes, rara gezichtje, maar oké. Een nummer. Een nummer. Ja. Hij zegt taal verduidelijking aan. Hij zegt taal verduidelijking aan. Ik weet het niet. Geboorte. Kerk. Kom ik posten. Ik wil kamoot. Kijk, ik wil al die woorden niet. Vandaag. Nee, ik wil boot. Nee, Ja, ik wil boot. Ja, ik wil boot. Ik zou niet zien posten. Zou die. Zou niet zien posten. Zou die. Kom. Zou die. Gooi tos. Als je niet posten. Gaat. Iets gaan. Hoe bedoel jij? Iets gaan er nog. Waartoe gaat iets gaan er nog? En maar dat is geen zo. Zo'n. Nee, het is het zo zo dan. Dat is een alcoholic. Ze drank ook een lang beekje. Adai. Kijk. Wait. Saya dah beli pun bau. Groen. Zij zijn er maar één over zeden. Rooi. Vergeer. Nou zit ik. Angry.
Monster. Smile. Christmas. Ah, mooi! Ik heb die poster mee bom. Ik denk ik moet wie die posters. Hoe kan ik dat nooit voor mensen? Ik vind ook. Maar jij was angry. Dus zeg ik maar met smile. Zo, jij pimpt naar jezelf. Die laatste woord. Mix. Mix. Heid. Heid. Oké. Fit. Mijn broer, wat die kan zeggen, maak zijn, maak ik zijn. Zeg maar wit. Wat zei oors, mijn broer? Maak zijn, maak Kost maak ik zeker de decision. Kijk, van die dingen is ik wit. Die dingen, zij het is zo baie detail van die dingen, man. Maar wat zij zei, maak zijn niet Hoe kijk je veel wat detail. detail bedoel je? Wat? Giel. Nee, zij zien posten niet. Ik heb mijn posten. Ik is nog bereid om nog een ronde te gaan. Ik ga bloot. Giel. Oké. Hoe? Wat? Gaan aan. Snacks. Zien jij? Butter. Mooi! Mijn broer zien ze wat ik Deze. zeg. Zij bak. Huh? Densen. Zij kan ons buttermies. Nee, zo. Alles. Stiel. Ringo. Scary. Mijn broer, wat de ja? Movies. Mooi! Nou maak het die regie. Ik ga voten. Maak maar Ga dus voten. Ja, het wou Jody. Ik zie ook een Jody. Oh, is dat? Wacht. Nee, ik blijf bij mij dan. Ik zie haar zijn. Zit daar zijn. Je gaat zitten Saudi met broer man. Je gaat zitten Saudi. Zeker. Je gaat zitten zijn. Zo zeggen. Oké, we review zo. Niet Saudi, maar nog zeggen. Wie dan zijn? Wie zit? Ik kan zo lachen. Wie is het? Wie dan zijn? Ja, zijn. Ik las je van goed druk. Alles aan jou ma. Ga dus reveal. Allemaal nog Nee. Ik heb grunts. Ik heb grunts. Ik heb ook grunts. Waarom wij was jouw final decision? Zij. Zai, hoe lang kop? All I want For Christmas is Gamba. Drank. Drank zijn niet al zijn. Zai, dan je drank. Zijn we nog leren proeven? Wat? Ik heb nog nooit meer gevonden. Ik viel eens bij broer. Hij komt mij heel verhaal aan, zo eruit. Oh, ik kan hier drinken. Hoe kan zij zeer rooi, maar ik zeg gewoon maar. Hey broer. Ja, voor mij is het goeie. Waar is kijk, Wacht. daar is die. Het groeit. Die alcohol, ik ga nog vast jou gooien. Het jong probeert Christmas stil. Maar dat is weer fout van dingen. Laat ik erop poes maken. Nee, maar we gaan nog rond de moes. Nou zo lang. En het is hem. Kom ik. Kan het nou zo lang? Wil iemand anders hier beginnen? Oké, maar dat is fijn. Vanaf Surround sound. Ik ben klaar, boek. Wat? Ik is ook vergeten om te pakken. Ik ben klaar, boek. Blauw. Ik wil boek. Gold. Oh hell. Wat? Oh hell, I didn't know. Tijd. Zij. Zeg ik laat maar. Low budget. Wat Low budget. Oh, oké. Daily use.
Ik wil bout. Ayos ka ba? Ik wil bout. Maar zie maar in hoe. Draag wat wel heel mek. Oh, vote. Auwe. Wacht, hoe werkt het? Wacht. Green. Auwe. Black and white. Verkoop. Nee, ik is gereed om te voten. Ik weet niet Als wanneer. hij geregeld Ik is gereed om te voten. Play. Oké. Colorful. Zien ze nou? Als ik nou... Leeuw. Je denkt me Yung na- sampo na isa din, dago ka na voor. Dier. Niet zozeer dieren. Dier. Dier. Ik denk Dier. met beroep, waarom man? Maar dan expensive. Yes. Okay. Ik denk ik eet met die imposter man. Cheap. Muziek. Ik wil nog een round te gaan. Jullie maken was die elkaar. Ik ga niet mijn eerste kiezen. Wie wil je? Ja, Ron. Ik wil ook delen. Deli. Ik wil Jody. Oké. Yes! Ja, maar blauw. Die gooi ik hier blauw. Mijn broer, dat is wel... Woorden zie je wat? Maar toen denk ik blauw movie. Want zij Ik zou dacht, zij ik zou dacht, zo blauw champagne worden vis. dan. Maar niet met de woord, dus dan kan niet wisten. Zou die er zich goed? Oké, zij er Als zich je niet blauw. er, Blauw goud. er zich goed. Wat is goed? Voor die award. Kijk je? Ik heb nou origineel om nou aan die begin te als maar net een klein geskinkje wat ons spelen wil geven. Om onze appreciation te wijzen dat hij ons eerste gast is. Maar voor die volgende gasten wat gaan komen, ons gaan niet veel geskinken geven. Ik heb gehoord dus- verwachtingen van hier in geskinkie. Als een klein, het is niet hoor, ik zeg Nee, baie Maar die klein. verwachting is goed. Zeg maar, het is druk, als druk. Stand. Als men wat jullie zoeken. Wie het gezocht? Dank je. Zij, Ik heb het gezegd Ferreira. wat is dat? Ferreira. Hij is Lendo. Hij is Lendo, is een beetje beter. Slender. Nou, ASMR. Maar ik nog niet dat je ding. Dan heeft ons nog een segment wat ons gaat doen en dit is een taste dat is verrassen. Right. Taste. Ja, lekker Taste excited die. Ons het een paar snacks gekoopt wat ik denk niet een van ons zal gedraaid het. Ik voel als nieuwe experiences gaan altijd gepaard met ietsie eten ook. So als ons altijd iets gedaan het, dan eten is ook maar ietsie wat ons ook kan memorize. Maar hoe zit het altijd? Dat is kom ooit aan dit gedaan. Nou, en dan maar dit nou een nieuwe experience voor ons is om ons eerste gasten te eten. Maar ons gaat dit, ons moet toch ietsie delen. En voor, wat ons net sê, julle moet dit toch baie waardeer. Ons het hier baie gegaan om dit vir julle te verskaf. Maar jullie moest. Maar ik was weer al zeggen. Nou, Ja, maar verstaan. jullie moest. Je staat daar. Maar, Terug. yes, so. Pop-tarts. So daar zie je chocolate pop-tarts. Heb ik chocolate op, no? Als je kunt draaien, als je kunt drinken. Ons is suikerkoekie. Ik like het. I like Ik 10 it. uit. 5. Waar is je? Assis. 5? En je hebt zelf puntjes. Voor zit serie. Wil je er iets heel willen? Pellet punten. Pellets, komt er maar. Ik kan niks met pellets schoonmaken, jong. Ons moet bunste lei hier buiten. Ik reken het goed. Voor zit serie, daar is ook maar doen. Dit speel ik nog uit. Bleach. Ik like het niet. In een box. That's a no for me, dog. It's a no for me, dog. A 6.
and a 2. Ano is wat ik al geëerd to? Hindi ko kaya box ito. Kat! Dit ik zo niet zo maken. Maar that's a 2 for me. Nee, Richter. Ik zou ook het toewiegen. Was de cherry? Nee, ik ga... Ja, wie zou je mens wat ze zeggen? Dat is 2. Ik zie alles het ooit zien. Ik zal het... Je niet zien. Nee, ik zal het zeker maar 3 geven, man. Hoe je wat 3, man. Trek zwart hier. Hoe ik zwart die? Zeg dit er. Die zonder Melk. melk. Oh, nou zei ik die wat Mika altijd voor zijn kanonie. Maar Oh, ja, flavor tea. Oh, is strawberry. Waar is het canoelium? Juice. Buddy. Ja, ik had deze blokkeerd. Corona. Juice. Flow. Appeljuice. Het bomen aan. Die flavors. Staat hoor. Die bomen. A 7. Een 7. Nee, ik zal een 6 geven. Ik is ook op een 6. 6. Sissie. 6 en 10 niet. Ik is raak maar 5 man. Ze is zo boos. Ze is goed eruit. Dat gaat aan lang niet aan mijn rechterkant, joh. Zeg wel hoeveel. Dit is een solid 7 hout. Poptaats. Hij een beetje meer flavors. Ik zou wel maar 6. Oh ja. 5. Nee, wat zeg Zo 7. Oh ja. Jo, die Aaron. Nou, misschien nou ik van zijn. Goed brengen. Goed brengen. Ja, maar. Oh, ik spijt dat je dat nog gek. Oh. Maar ik versta niet wat ik eet. Ian. Hij. 4. Ik zou zeggen 5. 4. En deze ook? Ja, ik heb nog 3. Ik heb nog één van die. Geniet die. Ik ook in. Daar, bij vangers. Als het hij. Dit is chunky. Als het hij. Als je dat nee, is je maakt lekker chunky. Kijk, lekker chocolate. En is... Nee, man. Ik wil maar nog van die. Een brownie type. Ik kan gaan voor 6 bij mij. Ik zou het ook een 6 geven. Remind me aan een brownie. Hij. 7. Hij is zo lekker naar mij. Heel lang. Ja, dat is het. Zie je trouwens, wie is er niet deze gooien? Dat zijn die gasten. Hij blijkt nou als een lionboxing. Ook moet niet hij dan mas wel Amy. Is er nog een Is er een poelo? Is er nog Is die? Baba. Ik zei nou probeer om. Hij wordt zo vaak. Maar dit kan gaan voor 7. Nee, die bubble tea is nice. Ik zal hem zo ik kan ook maar zo voor 8 is skarpe, dan heel mag. 8 is solid. Nee, je gaat een 7 eten. Nee, 6,5. Hij leert hij, want nou niet anders te wies. Nee, Die ik weet niet gewacht zo goed. wordt. Nee, zoveel alles die het heeft. De rijkjes. Die werd kokobekers. En kijk, die Dixon. Hij, als hij 7. Betty. Oké. Als hij Betty. Ik zal hem maar zo 6 geven. Koekje. Hij zou 6,5. 5. Dat is voor mij. Maar het gaat als laatste erin. Die Mexican candy. Ja, grie. Oei. 3. Hij noemt eigenlijk bijna. Hij noemt wat noemt hij nou weer? Ranji. De basket. Hij basket shortbread. Getype Dat is 7. Het is simpel. 6. 6. Dit is een boring. Simpeler. Boring. Zeg je ook niet van chocolate, man? Ik zie er veel, ik hou niet van chocolate. Met pellet. Tropical. Kijk gewoon hier, man. Brand uit je rug. Kan het hier 7 geven? Nou, ga niet zo.
Diep slip. Nog lang, kill. Hoekom is die gas in nie? Ik zie dat het Wat? alles. Wat stel my nog as te leer? Ik voel iets. Ik voel iets. Waar? Nee, dat is nice, nee, maar Ja, ik maar zou wat? het gelijk dat hij gas moest invoice. Nee, ik zou voor hem een 5 vriend. Nou, ja, hij is voor mij. Hij is My favorite. Hoppa. Kijk hoe lekker nu word ik moos. Als een kind lekker niet aan gaat. In geval. Maar dan die moeder. Hoe die al hoort om die goede pad gevallen. En als het nog was mijn favorite jaartjes. Dus hebben we laten een soep pakken lekker, dat is wat ik altijd koop. Ik like het. care. Wat? I don't Ik like het. Wow, laat ik alsjeblieft. 10 out of 10. Ik like het. De reiki is, die packaging reiki, reik masala. Oei, joh. Maar 10 out of 10. Ik zou het 10 en ik had de 8. Je had de 8. Ik is bang. Lekker. Out of 10. Ik kan ook van dit. Out of 10. Zien ze? Als je zout op een green gooit. Zijn die slangetjes? Het slangetjes. Nou, daar lekkers. Tussen die slangetjes Ik heb erin. nog zo gevat. Okay. Ik denk nog in een vat, joh. Zie je stukje wat ik nog in vat. Die lekker gaan net met die emoties gaan. Super. Als lekker, dan is het die lekker. Alles dan is het sweet, lekker. sour, spicy. Maar ja, Maar die dierste gedeelte is nog klaar nog. Niet Ah. richtig. Zo. Ik denk helemaal wie ze bij gaat vinden. Wat van het? Ja, cookies. Waarop wat? Nee. Maar mijn stream was makkelijk om geld te kopen. anyways. En daar is dus een queue. By the way, kijk, dankie jullie. Doei. Voor die lekker company wat jullie voorschouwen. Je kijkt Het altijd de was, plezier. het was nog eens bijna nice. Het was bijna nice, ja. Like jullie energy. Of van jullie eerlijkheid, worry. Goedjes wat is gekoppeld. So ja, mijn van mijn social kant af. Maar net jullie dankie zeggen. Dankie voor jullie ook. Wat voor ons kijk. Wat voor ons enjoy. En ik denk het is niet appropriate om mee afsluit te maken. Ik zie uit, man. Is 4. Is uit, man. Is alweer die alibi. In Josie B. En Jody C. In zijn gebee. Strijd Van die Gabi is met die Video, BB. ja.